This shit exclusive. Ja, ja, ja. Ja. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. Support your baba. Je zal doen farsen zit. Hij zijn niet fresh na. Die fire is in. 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 Mijn booty waar jij gedacht. Grab niet naar onder door je zien hij blaze blum. Als hij klaar is, zet hem in met een drum. Dan lijkt je mos niet vrees. En jouw baba moet je eten. Zoals ik uitstap. Hoor hoe vrij wie is niks. Weer fire is ingedaan je maar ik voel dan geblezen. Je die bij je om te zien, maar dat is al wat ik zie. Maar voer is nee vrij, wat de style wil je heen. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. De fire is in. Die fire is in, ja. Support your baba. Je zal je fresh en shit. Dan zijn je vast na. Het is aan en allemaal ze was op mij. Alle kijken en alle wil weer wie mij harig gesnijden. Ik zit roe, hij is mijn baber en ik zal hem nooit replacen. En ze vier om verder moer harder als een face van is great. Mijn fight is aan en ik is happy. Hij vier meer drum en ik is niks. Ik heb op mijn baber al reek dik. Ja, ze fighten wat mij naar met. Ja, als is een point van rode techniek. Als ik het loop, ik heb geen stress. Die next customer kan niet relaxen. Die next customer kan niet relaxen. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. De fire is in. Die fire is in, ja. Support your baba. Je zal je fresh en shit. Dan zijn je vast na. Mijn feiten als lozen, zo golfies aan mijn backs. Als ik jou klaar gesnijdt en dan moet je mij het kerst. Van mijn feiten wat ik snij is van de andere planet. Zij zal mijzelf dat pas ik ook gesnij en gezellig. Als je ijs daar bij die baba, zij voelt die motie man. Bij enige meisje zal zij je kan staan. Op een naweek uitgevat en ze kijken blank ding. Lekker gewas en zo feit als een salut, ja. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. De fire is in. Die fire is in, ja. Support your baba. Je zal je fresh en shit. Dan zijn je vast na. Als je niet weet hoe wordt de feit dan gesnijd. Komt op in mijn getuige, ik ga je net wijs. Ik ga je wijs, hoe wordt de feit dan gesnijd. Zoals ik als ik krijg mis verschillende fights. Je krijgt die high fight, een normal fight en een low fight. Die type fight is de beste fight en die groeit vandaag uit. Dus hoe kom ook ik net bij die high fight. Want als je fight en is dan lijk ik een moslik rijdt. Die fire is in, ja. Die fire is in. Die fire is in, ja. De fire is in. Die fire is in, ja. Support your baba. Je zal je fresh en shit. Dan zijn je vast na.